ik ook niet voorbereid. Nou, dames en heren, allemaal welkom. We hebben een speciale gast vanmiddag, Rudy Lubbers. En zij draagt voor het nieuwe dichtbundel, nieuwe Drentse dichtbundel, vertaald uit het Canadees door, door Tom Peters, gedichten van Ted Kozer. Graag uw aandacht. Ja. Ja, ik doe het in het Drents, want het, de gedichten met ook in het Drents. En die boekje is nog maar net uitgekomen, dat zeggen Harm-Jan al. Prachtig initiatief. En ik vind het wel mooi dat de schrijver, Tom Peters, is dus ook niet van huis uit Drents. Hij is niet geboren en niet getogen in Drenthe, maar schrijft wel vaker in het Drents. Dus hij is van het Nederlands heel goed in het Drents van schrijven, maar hij schrijft ook Nederlandse gedichten. En juist dit is in het Drents, omdat hij, toen hij dit vertalen wil, hij was een grote fan van Ted Kozer, toen dacht hij van, nou, in het Nederlands is dit gewoon niks. Dit is gewoon beter in het Drents, dus vandoor. Ik ga gewoon heel willekeurige gedichten eruit voordragen. En we begonnen maar even, helemaal in deze sfeer. Kerstavond. Nou draag mijn vazien al de hart in zijn ribbenkast, als een kind dat de kamer inkomt met een gewonde vogel. Hoe ze leeftijden gaat aan weerszijden van de tafel zitten, wilt geen praten. Hoe ze mandielige botten met in nieuwe kleren verpakt. Een mandielige hartslag trekt aan de draden op de rug van onze handen. We liet zoveel op elkaar, dat wij beiden reert aan het einde van zijn verhaal. Nog een klein gedichtje, de opa-pet. Mangs denk ik dat met de jongen deze pet met de vlekken op de raand als een riege, duistere barn de horizon voor hem duur. Die voelde zich nooit best zonder. En dat ze voorzichtig hem in poëzie lukt op de eenzaamste tiet van een namiddag. Het haar nog nat, het hoor nog nat in de nak van het wassen. Ze zullen regenjas dragen moeten, een olde smerig, omdat ze geen geld genoeg heeft voor de stomerij. Ze zal de leesbril pakken en door. In de boekwinkel zal ze deur mijn gedichten bladen. Dan het boek weer hem op zijn plank zetten. Ze zal tegen zichzelf zeggen, voor hetzelfde geld kan ik de jas stomen. En dat koezer, die is helemaal vertaald. Hè? Dus ik kan ook de Engelse gedichten verder raken, die staat ook in het boekje. Dus dat is ook prachtig. Maar het is een heel verhaal wat al meer dan 10 jaar geleden begon. En Ted Kozer, dat is een beroemde dichter die van 2004 tot 2006 poet laureate van de Verenigde Staten was. En hij heeft ook een prijs gewonnen, de Pulitzer Prize. En heel veel prijzen hebben we trouwens gewonnen, maar dat was wel heel erg een hoogtepunt voor hem. En hij legt inderdaad gewoon een hele leuke verbinding tussen wat hij observeert en wat hij denkt. En dat vind ik wel mooi, want hij schetst gewoon een beeld en een schilder zal het schilderen, maar hij brengt het in zijn gedicht. En dat is heel mooi lukt, vind ik. Zal ik nog even? En het is in het Engels Uncle Adler, of Adler. Maar in Drents oom Camping. Hij was op een olderkom dat zijn gezondheid karton in de kazine zet haar. De olie in zijn ogen was zo oud dat er krap aan lucht van kwam. En zijn borst was een schusting vol im. Door haar ook niks over te zeggen. Zijn adamsappel hung als een schenk in de wiemel. Als verkorten omsleurde de boerderij als een vreding. En zijn dochters vuchten hem met porselein. Op een dag, toen alle man worden ooit van Holdenhaar in zijn tuin aan het spitten was, huilde ineens zo hard zijn oorzaam in, dat zijn hele spul op hem deel kwam. Als een kat die van een dak, miet het is om hem te vermoorden, hard een deel komt. En in toezel in de zon rechtop stiet, een soortement van wonder.